Hallo sapgeleerdjes van Justus Perkament, welkom bij een gloednieuwe aflevering van de top 10 soundtracks en deze keer behandelen wij Super Mario Galaxy 2. We hebben natuurlijk Super Mario Galaxy 1 al gehad en daarom is het nu tijd voor 2, wat een verrassing. Ik heb er in ieder geval heel veel zin in, mochten jullie nou een andere top 10 in jullie hoofd hebben, laat het dan even weten in de reacties. Geen haat alsjeblieft, ik wil wel graag weten wat jullie dachten dat de top 10 nog moeten zijn. We beginnen nu natuurlijk zometeen bij nummer 10. Nummer 10 is Slipsand Galaxy. De naam die zegt eigenlijk al wat het is. Het is een Sand Galaxy. En ik vind dat het muziekje wat erbij zit heel erg weergeeft wat het voor level is. Als je dat level of als je dat liedje zou horen, zou je meteen aan een woestijn achter iets denken. Nou, dat is het ook. Dus daarom vind ik dit een vet en passend liedje. Op nummer 9 staat Puzzle Plank Galaxy. Ik heb deze gekozen omdat ik vind dat dit heel erg vers in mijn geheugen staat. Als ik dat level zie, dan denk ik meteen van, oh ja, dat is Mario Galaxy 2, die is zo vet. Ik vind dat het liedje ook heel erg country is, wat ik ook wel heel vet vind. Dus vandaar dat ik deze in mijn lijst heb gezet. Op nummer 8 heb ik Starship Mario staan en dat is de hub van deze game. De hub is heel klein in deze game, wat ik op zich wel weer vet vind, alleen vind ik het wel leuker gedaan in Mario Galaxy 1 dat je zo naar die uitzichtcentrum moet gaan lopen en nu kan je gewoon op de stuur gaan staan en dan heb je een beetje het Mario Bros level keuze idee en dat vind ik wel jammer dat ze dat hebben gedaan, maar toch is het wel een leuk liedje, daarom die op nummer 8. Op nummer 7 staat Sky Station Galaxy. Ik vind dit een soort episch gevoel van je gaat aan een heel groot avontuur beginnen. Terwijl het gewoon maar een kleine galaxy is, maar echt die inzet vind ik heel erg tof. Dus vandaar deze op nummer 7. Op nummer 6 staat Yoshi Star Galaxy. Wat natuurlijk de nieuwe gimmick van Galaxy 2 was, was dat Yoshi weer terugkwam. En dat vonden heel veel mensen leuk, ook ik. Ook al vind ik dat de moves die Yoshi kan niet zo heel bijzonder zijn in Mario Galaxy 2. Verder vind ik wel dat ze cool hebben gedaan dat in het liedje weer dat die bongo zit, zeg maar. Die er altijd in de toek, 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 toek. Die net als bij Galaxy ook in het Yoshi liedje zat en nu ook weer in het Yoshi liedje zat. Dus dat vond ik wel vet. Vandaar deze op nummer 6. Op nummer 5 staat Fleet Glide Galaxy. Dit is weer zo'n iets wat weer helemaal nieuw was in Mario Galaxy 2. Wat Justin ook weer te moeilijk vond om te doen, net als de bal in Mario Galaxy 1. Dus die liet hij mij altijd doen. Ik vond dit zo vet bedacht, het komt ook een keertje terug. Ik vind het gewoon heel leuk gedaan, dat je zo moet vliegen door het bewegende beeld. Ik vind het fantastisch, dus vandaar deze op nummer 5. Op nummer 4 staat Throwback Galaxy. Jullie herkennen dit liedje vast wel. Het is gewoon een liedje van Super Mario 64. Maar dan verbeterde versie. Het liedje klinkt gewoon mooier. En ik vind het zo tof dat je gewoon in een wereld van een oude Mario game gaat. Dat vond ik heel goed bedacht. Vandaar dat ik deze voor nummer 4 heb gekozen. Op nummer 3 staat Bowser's Galaxy Generator. Nou, ik heb het eerder deze lijst al over een episch muziekje gehad. Dit is pas een episch muziekje. Voel gewoon de opbouw van een spannend moment. Ik vind het fantastisch. Dus deze moest voor mij in deze top 10 komen.
Op nummer 2 staat Starshine Beach Galaxy. En wat ik zo vet aan dit liedje vind, is dat beachgevoel. Daar hou ik altijd van. Vandaar dat ik Super Mario Sunshine ook zo'n vette game vond. Gewoon dat beachgevoel is heerlijk. Bij de Mario Galaxy 1 top 10 staat er ook een beachgeluidje op nummer 1. Dit keer is het nummer 2 geworden, maar ik vind deze heel vet. En op nummer 1 een heel nostalgisch muziekje, namelijk die van Hytale Falls Galaxy. Dit liedje komt in heel veel Mario games en blijft gewoon heel erg vet. Alleen omdat hij in Galaxy 2 zat, is hij weer mooier gemaakt, waarom ik hem nog vetter vind. Ik hou heel erg van het geremasterde muziek, net als dat bijvoorbeeld Pokémon Omega Ruby en Alpha Sapphire mooiere muziek heeft gemaakt van de oude Ruby en Sapphire games. Ik vind dat zo geweldig, vandaar dat dit mijn nummer 1 is. En daar ben ik heel erg trots op. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van weer een hele geslaagde aflevering van de Soundtracks Top 10. Vonden jullie het nou een leuke aflevering? Doe dan even een duimpje omhoog en ik zie jullie graag bij de volgende Top 10. Adios, amigos.